Previously on Kilo Season 2. Maar Poeza, ze moet wijzeraakt zijn. Ze is zo vrek, voor ze asemal hem kan poep. Crazy, ik is organized. Als ik val, valt zij op. Om het makkelijker te maken. En frek ons allemaal dan vandaan. Gevaarlijk. Zien ze die kattenblad? Ja, boekje zoals ik al zei, mijn broer, dat is die type van loose-ins en dingen wat gaat maken dat ons leven zo verloren. Dit was hier wat je tijd gaat om zij fokken in onze keel gesneden. Zie je, zij weten als fokken denken waarmee ons die ons in een enige gevaar in mijn broer. Daar was die plan geweest. Zoals ik zei, ik wil hem maar net teruggekregen. Voor die wat hij aan mij gedaan heeft. Ik wil hem laten leiden zoals ik ga leiden. Mijn broer, ik krijg op een boekje, nee. Maar zij weten als fokken denken en organisatie waarmee ons hier delen, mijn broer. Als ons hier enige gevaar wat ons met delen. Nee, ik nog als hij verwacht ik belang. Oh, zij was ernstige ritmes wat ik opgesteld in haar jong. Mijn broer, zij praat die van ernstige hitmans. Kijk waar die twee fokken jongens nou. En ik had ook gezegd van die Deens en die organisatie. Zien ze, ze kan enigszins van die fokken vaker verwachten, enige tijd. Zien ze, en ze weten hoe skelm is die jongens, mijn broer. Ze kunnen hulle niet vertrouwen nie. Zien ze, vooral bij die mannen niet, mijn broer. Ik herken haar eigen gesluis. But next time zal hij niet zo easy wegkomen. Maar die andere ding is die nee, boekje. Hoe weet Deens en organisatie aan onze secret uitbreken, mijn broer? Hoe weet hulle van die setups en die meetings wat ons, die secret meetings wat ons ook. Alles dan oorgaan op die scene wat ons ook dan is, man. Huh? Hoe weet die jongens die goed dan? Ja, je hebt nog als een punt bier. Obviously fokken mijn broer, man. Zien ze. Want die jongens weten van alles van ons, man. Huh? Anders moet niet die mannen wat ons nou mee samenwerken. Huh? Smoking, kleintje. Iets klikken bij mij in mijn broer, man, boeken. Hier was hier fokken, slangen niet gehaast. Recht blank. Ik zal ook zeggen, heb ik kleins in smoking. En ik heb daar ook nog als voor geruime tijd te zien. Maar zoals ik zei, we zullen ons nog recht krijgen voor die zankies. We zullen ons nog opleiden, ammunitie thuis, nog manschappen. Maar die keer ga ik aan je hoofd zo in. Ik is recht voor die fucking zankies. We moeten allemaal die fucking krijgen worden. Die boekjes maken dat is van de scene afkomen. Ik krijg niet maar wat die lekker kan verwijderen voor ons. Heel lang gevat om hier te komen. Als ze van praten praat ik je dat doen. Groot gemaakt van ik was dom. Maar dom komt van die bom. Te voet de la van mommelen. Wordt vermoord. Ik zeg mijn broer, organise, hoe dat mijn poes geweet, of een huis. Uiteindelijk, ik zijn niet geweten, veel gatas. Ik krijg die beste inlichting. Maar ik weet iets van hulle. Alles wat hulle doen,
Die kan wat hulle gehad het. En maar nie sien, dat op ons geskiet het, zo'n wetdag. Hy dink is dom, wat organise is. Maar hoe is hy vastkyk met hulle? Salut organise. Zoals ik wil zeggen, ons gaan het goed vrek maken, mijn broer. En ik mag fokken van het ding. Salut deze! Dat is wat ik van Sabela. Die goed bevrikt, met tambo, mijn broer. Hij is corrupt. Hij is een last in onze pad. Maar als je die waar zien, Boogie in die brand, dat is mijn ding om te horen. Daar is die focuspunt. Om organise. Ze willen zo zijn blad tillen, mijn broer. Ze hadden veel steeds verproppen. Maar ik zeg zo om. Mijn broer, de next step. Al een vrek, mijn broer. Volgens mijn broer. Al iemand vrek kan. Ik hoor jou dingen zo. Zit erin zo. We zullen nog een manschap opkomen. We moeten de laatste vraag geld gebruiken. Wat hij gemorst heeft. Dan zijn we gesterkt. Ze weet Boogie. En die plan. Dat is recht. Maar ik zie je vraag zo. Als hij bereid om vrij te gaan, ik is bereid om vrij te gaan. Dat is ons of hulle. Mijn broer. Ik is kan gaga, ik weet dat mijn broer. We ride together. We die together. Ik sta zo met mijn broer, man. Salut Denzel. Te zien, die is de laatste bloedbad. En ik zou zeker maken, al die kronen te zetten, zo'n manschap aankoop. Voor die hoor. En het is de laatste keer wat is gegaan. Ik zeg jou, ik zou tegen. Ik ga van de vrek maken. Salut daar organise. En het is die laatste stuk op mijn broer. Mijn broer. Al een vrek, mijn broer. Ze voor mijn broer. En ik van alles wat er leert. Alles, mijn broer. Je gaat niet waar voor ik kan niet, mijn broer. Een keer bloed pakken. Een vrek, mijn broer. Pak camisa. Zo ken ik jou. En ik zeg voor jou, Boogie is mijne. Ik zal hem wijzen. Wat is het om een man te wezen? Ja, dan mijn broer, dus kan je wel aan, man. Fokken, man, smaak met de kopspuntjes, huis, man. Ja, broer. En hij broer, man. Ik wil op de longen zetten, ik moet wijs, man, om toch. Ja, man. Mijn broer is bereid. Is bereid, broer. Oh ja. Yo, make it deep. Yes, sir. Ja, make it, mijn broer, man. Er zijn nog even een manschappen, man. Is er een manschappen hier zo? Salut, broer, man. Weet alleen. Mijn broer, kan ik gewoon gaan checken, mijn broer. Want ze weten het nog bij je tijd. Die is recht, mijn broer. Als kom aan maat. Alla azie. Ze gaat eens kijken. Tension! Ja, mijn broer, man. Er zijn maatschappen wat ik moet van praten, mijn broer, man. Dus ik het zelf kan zien, mijn broer, man. Als je die mensen kijkt en dan begint het klein is, wie zal dan? Het is bereid, het is bereid, joh. Dan zie jij dan, mijn broer. Ja, die hij, joh. Dat ik zelf kan zien, mijn broer, man. Zien zij. Ik zie ja, mijn broer. Je dat stieren moest je goed, man. Eten. Als regen, mijn broer, ik krijg die mensen op punt. Die man kan zo lang terugstaan. Ja, mijn broer, zoals je zelf ziet, mijn broer. Die man is bereid om te verrekken. Maar alles komt naar omkosten, zie je, mijn broer. Weet je wat zei die man niet? Maar hij meed die niet. Zoals ik zeg, ja, het is hier nog een probleem mee. Zie nee, achter alle wat met die zal allemaal gekeken wordt en uitgezocht wordt. Als alle moet frikken niet worden. Je is recht, mijn broer.
Owens, ik ga me niet zien repetie. Zoals jullie gehoord hebben, die oorlog was aan. Salut, ai. Salut. Salut, ai. Mijn broers zeggen me die manschap is recht. Alles, hopelijk man. So ik zeg die man dat weet wanneer ik die mannen gaan komen optellen. Als je aan mij bouwt man. Dat is echt mijn bro. Hij die mannen. Lees het bouwt Nou man. die mannen recht. Salut, ai. Owens.